op mijn Slow Stitching Inspirations kanaal. Vandaag ga ik uitleggen wat slow stitching is. Slow stitching is letterlijk vertaald langzaam steken borduren. Maar ja, dat is natuurlijk een term, dat is niet zo makkelijk, niet zo handig. Dus we blijven het gewoon slow stitching noemen. En wat is slow stitching nou? Dat is een vrije manier van borduren, zonder patroon, zonder regels. En het resultaat is eigenlijk niet het doel. Het doel is dat je heerlijk ontspannen steekjes borduurt. En het hoeven helemaal geen ingewikkelde steken te zijn. Gewoon steekje voor steekje heerlijk borduren op je gemak. En dat is eigenlijk het belangrijkste van het slow stitching. Genieten van de steekjes die je borduurt. Fouten maken kan niet, want je hebt geen patroon en dat is heel makkelijk. Als je op YouTube slow stitching intikt, dan krijg je een heleboel video's te zien over slow stitching met allerlei ideeën. En dit kanaal gaat een heleboel ideeën laten zien wat je kunt doen. Kijk, nu zit ik dus heel gezellig rijgsteekjes te borduren. En ik kan me voorstellen, je denkt, ja maar luister eens, alleen maar rijgsteekjes borduren, dat is toch saai? Ja, dus je kunt ook andere steken borduren. Stiksteken bijvoorbeeld, dan krijg je dus een ander beeld. Zo. Maar ik zal je een voorbeeld laten zien van een lap die ik heb geborduurd met slow stitching. Ik maak deze even weg. Kijk. Kun je het zien? Ja. Kijk. Deze lap heb ik geborduurd en gemaakt met slow stitching technieken en slow stitching steken. Ik had een lapje en daar heb ik dus steken op geborduurd. En zoals je ziet zijn er ook kraaltjes op geborduurd. Dit is een voorbeeld van een kantkloswerk. Hier heb ik bijvoorbeeld een cirkel geborduurd. En dit zijn losse applicaties. Dit is een kantje. Hier zijn steekjes. En zo heb ik het langzamerhand opgebouwd. Kijk. Het is altijd handig als je kraaltjes hebt, knoopjes, kantjes en bandjes. Kijk, bijvoorbeeld dit bandje is hier opgenaaid. En daar heb ik dus mooie borduursteekjes op geborduurd en afgewerkt met vestonsteken. Dit is ook een lapje dat ik versierd heb. En het ging vanzelf. Van het een kwam het ander. En ik kan me voorstellen dat je denkt, ja maar hoe begin je nou eigenlijk? Kijk, dan leg ik deze even een beetje weg. Dan heb ik hier een lapje en daar ga ik op werken. En hier heb ik een lap. Nou, hier zitten motieven op. Kijk. Dit stukje is dit stukje eigenlijk. Deze lap heb ik gebruikt voor deze stitcherie. Wat zeg ik nou? Stitcherie? Ja, zo'n lap, dan kun je wel zeggen,
dat noem je een stekenlap. Maar bijvoorbeeld een patroon van kruissteken op een lap is ook een stekenlap. En dat is niet wat wij bedoelen. Het is geen slow stitching. En als je dit nu een stitchery noemt, een lap geborduurd zoals je slow stitching borduurt, dan is dat veel duidelijker. Kijk. Nou pak ik even een schaar, want nu wil ik dit stukje eventjes gebruiken. Kijk. En dan gebruik ik even netjes helemaal de schaar. Je kunt ook scheuren, maar ik wil even precies dit gebruiken. Zo. Zo. Nou, je kunt verzinnen wat je wil. Stel, ik wil hem hier hebben. Dan speld ik hem even vast. Zo. Dat hij een beetje op zijn plek blijft zitten. En het geeft helemaal niet waar je hem plaatst. Precies op de plek waar je hem hebben wil. En het verrassende is dat je nooit precies weet hoe je lapjes zal gaan worden. Kijk, dan heb ik hier een draadje borduurgaren. En nu ga ik, net zoals hier, ga ik dit borduren. Kijk, en dan gebruik ik gewoon de stiksteek voor. Dat vind ik wel een mooi steekje. Kijk. En dan ga je zo heerlijk ontspannen, lekker borduren en je het lapje versieren. Helemaal geen moeilijke steken, geen moeilijke patronen. Gewoon kijken hoe het wordt en of het naar je zin is. En heerlijk op je gemak lekker borduren. Kijk, je ziet al dat het al een beetje versierd wordt. En het hoeft ook niet perfect te zijn. Dat is het leuke van slow stitching. Het hoeft niet perfect. Het gaat om het plezier van het borduren. Zo, nu borduur ik even verder door. En dan kom ik zo weer bij jullie terug. Zo, nou, dan heb ik een paar rijen geborduurd. En als ik dan bijvoorbeeld verder wil, dan zeg je van, oké, ik leg er nog een lapje naast. Of ik borduur er knoopjes op. Nou, dit zijn kraaltjes. Je kunt ook knoopjes
opborduren. Zo bijvoorbeeld. Zo. Als je nu applicaties hebt, die kun je dan ook weer vastzetten. En je kunt het geheel ook versieren met een kantje. Knip je een stukje af. En je kan ook zeg maar dit zo erbij doen. Zo, en zo kun je je gang gaan met allerlei lapjes en dingetjes om te versieren. En het grappige is, je weet niet waar je uitkomt. Dan zal ik even laten zien hoe ik deze stitcherie heb opgebouwd. Even dit weg. Zo, kijk. Ik ben begonnen met deze grote lap. Daar heb ik een kantkloswerkje op vastgemaakt. En in het midden heb ik een knoop genaaid. En ik weet niet of je het kunt zien. Deze banen, die heb ik met rijgaren geborduurd en dan in rijgsteken. Licht op een donkere baan en een donker kleurtje op een lichte baan. En dan zo rond. Op dit stukje heb ik rijgsteken genaaid en daaromheen nog een draadje doorgestoken. Kijk, hier zie je ook weer rijgsteekjes. Dit is ook weer een stukje van een lapje. Dit is ook rijgsteken met doorgestoken draadjes. En hierbovenin heb ik een streepjeslapje vastgenaaid. En dan versierd met een paar applicaties. Kijk, dit was een applicatie. Die zat ergens aan vast. Kijk, net zoiets als dit. En dat heb ik er dan gewoon afgeknipt. En erop genaaid. Net zo goed als dit kantje. Gewoon een stukje wat ik nodig had afgeknipt en vastgenaaid. En hier heb ik als afsluiting een kantje geborduurd. En op dit lapje heb ik ook weer rijgsteekjes geborduurd in een spiraalvorm. En dan later met een lichtere kleur er doorheen gestoken. Dus dan krijg je zo'n effect. Op dit stukje, dat bestond uit een lapje met een donker stukje, een licht stukje en een donker motiefje en een licht. Daar heb ik dus ook weer rijgsteekjes geborduurd, een knoopje opgenaaid en dan een motiefje met naaigaren erop geborduurd. Nou, dit had ik dus al verteld. En dat geeft nu een heel ander effect, omdat je dus met rode draad hier geborduurd is. Dit gedeelte is een brede kant die ik erop genaaid heb. En op de bepaalde punten heb ik knoopjes genaaid. En hier afgesloten met een kantje, een bandje. En dat is een beetje vrolijk, zie je? Dat zit een beetje los. En dat maakt het een beetje losser. En zo stuk voor stuk
heb ik al die steekjes geborduurd en al die leuke onderdeeltjes erop genaaid en vastgezet. En dat is eigenlijk deze stitchserie geworden. Ik hoop dat ik het goed heb uitgelegd. En graag tot een volgende keer.